Veerman is hij nu ook snel met Bonko. Dat is wel handig. Duif, nu dan. Ja, de misser is van rood. En dan valt de goal toch in het nadeel van Feyenoord in de 32e minuut. Duif. En de volgende mogelijkheid was daar bijna. Voor invaller Tol, de man voor Veerman. Rood liet zich niet opnieuw in de luren leggen. Van der Poppen. Goed werk, ja. Nu hapt iedereen verkeerd van Feyenoord. En is de kans opnieuw voor Tol. Daar is de volgende treffer. Bond, Duif. Eindelijk de trap direct van achteruit. En nu is er even een gaatje. Hofman. Op zich weer goed werk van Guit. Die ook heel secuur speelt. Die kleine laatste man, die nummer 6. Feyenoord zwoegt naar het einde. Zonder hoogstandjes. Zonder gevaarlijke activiteiten. Wat is het daar vol? En toch schiet ineens Hofman dan toch nog raak. Eventjes. Een opleving. 2 minuten voor het einde van de wedstrijd.